Omstreden veevoermaatregel kabinet van tafel. Het is woensdag 19 augustus. Dit is Zeeland Nu. Maatregel levert geen stikstofwinst op. Zeeuwse geschiedenis verteld aan de hand van zeep- en borrelpakketten. En Louis Beke weet niet van opgeven. Goedenavond. Minister Schouten van Landbouw heeft een streep gezet door de omstreden veevoermaatregel. Vanaf september wilde de minister boeren verplichten minder eiwit door het veevoer te mengen om zodoende de stikstofuitstoot terug te dringen. Boeren zijn blij dat de maatregel nu van tafel is. Het gaat om de gezondheid van de dieren. En wij betwijfelen, en heel veel dierenartsen en zo ook, dat het gezondheid geen schade zal toebrengen. Want dat gaat het wel doen. Dit is het eiwitrijke voer waar het allemaal om draait. De minister voert de veevoerregel dus niet in. Maar het kort geding dat de boeren hadden aangespannen gaat morgen gewoon door. Omdat we graag willen weten waarom zulke soort dingen gedaan worden. Want die berusten niet op de goede cijfers. En ze geeft ook de cijfers niet waar het op berekend zou zijn. Het kabinet moet nu op zoek naar andere mogelijkheden om de stikstofuitstoot te verminderen. Want anders kan het zijn dat bouwprojecten niet doorgaan. Geen boterbabbelaars of een Zeeuwse knop, maar zeep, bier en borrelproducten als Zeeuws souvenir. In opdracht van de provincie en Erfgoed Zeeland zijn er nieuwe, speciaal ontworpen streekproducten met een bijzonder verhaal bedacht. En alleen verkrijgbaar op speciale Zeeuwse plekken. De knalroze installaties geven de plaats al aan. Hier zijn de nieuwe streekproducten verkrijgbaar. Zoals bij het verdronken dorp Koudekerke op Schouwen. Speciaal voor deze plek is een bier en een bierglas ontworpen. Lodewijk die heeft het dorp gesticht. En Lodewijk dankte zijn fortuin aan het import van fruit. Dus daar zit een link met het bier. En wij hebben een brouwer gevonden die voor ons dat Koudekerke gruitbier brouwt. Het klinkt traditioneel, maar het is helemaal nieuw bedacht. Klopt, ja. Dus dat is voor ons ook wel weer de lol natuurlijk. Wanneer is nou iets een streekproduct? Dus vandaar ook de glazen. Dat zijn glazen die we bij een kringloop hebben gekocht. Wij vinden het vooral heel interessant om na te denken, wat is dan het Zeeuwse verhaal? En wat maakt dan zo'n ex-reclameglas, in dit geval Zeeuws? En volgens ons is dat door hem dus echt te laden met het verhaal wat je hier ook op deze plek kunt beleven. En misschien is dit uiteindelijk wel een heel Zeeuws product. Echt Zeeuws of niet, de nieuwe producten horen in elk geval bij specifieke historische plekken. Zoals dit zeepje voor het kuuroord Domburg. De bakmix voor de oude bakkerij in Zierikzee. En deze borrelproducten, verkrijgbaar bij het praalgraf van de gebroeders Evertsen in Middelburg. Nou, je ziet hier wafeltjes met zwarte peper. En aan de andere kant van de pallet staat rode uienchutney. De wandelkerk, dus deze tussenkerk tussen de koorkerk en de nieuwe kerk, die wordt heel vaak gebruikt voor recepties en voor borrels. En dan zijn er dus allemaal mensen met een drankje en wellicht per ongeluk heeft dat praalgraf ook wel eens gediend als bijzettafel. Dus het heeft in de loop der jaren ook wel eens wat vlekken opgelopen. En het zou best wel wat onderhoud kunnen gebruiken. De opbrengst van de verkoop gaat daarom naar het onderhoud van het praalgraf. Als tenminste duidelijk wordt van wie dat praalgraf eigenlijk is. Nu is eigenlijk een beetje onduidelijk door de complexe eigendomssituatie van al die gebouwen bij elkaar, van wie het praalgraf nou is. Dus wij dachten van ja... Jullie dachten, dat is een interessante plek. Ja, precies. Ja, die kist zit dicht en we weten dus ook niet aan wie moeten we dit geld nou geven. Dus tot die tijd blijft het hier staan. De designers hebben plannen om de productenlijn uit te breiden met meer producten die de verhalen van meer historische plaatsen laten herleven. Zeeland behoort tot de vieze helft van Nederland als het om coronadeeltjes in het riool gaat. Van de 24 veiligheidsregio's staat Zeeland op de 10e plaats. Amsterdam en Den Haag steken met kop en schouders boven de rest uit. Het RIVM test op verschillende waterzuiveringen het rioolwater op de aanwezigheid van coronadeeltjes. Op deze manier hoopt de overheid lokale coronabrandhaarden sneller in beeld te krijgen, omdat het virus daar al te zien is voordat mensen klachten krijgen. De meetgegevens zijn nu ook terug te vinden in het corona-dashboard van de overheid en worden wekelijks bijgewerkt. 154 van de 171 kilometer aan drukke fietspaden richting middelbare scholen in Zeeland is te smal, blijkt uit onderzoek. En dat terwijl Zeeuwse middelbare scholieren gemiddeld het langst moeten fietsen voordat ze op school zijn. Omdat meer scholieren kiezen voor een elektrische fiets en bredere fietsen met kratjes voorop, wordt het al snel te druk op de Zeeuwse fietspaden.
Wanneer is zo'n fietspad dan wel breed genoeg? Nou, zo'n tweerichting fietspad als dit, ja, dat denk je, dat is breed genoeg. Maar als daar zo'n 150 à 350 leerlingen gebruik van maken, ja, dan moet die toch 4 meter breed zijn. 3,70 meter. En dus komt ook dit fietspad net 30 centimeter tekort volgens de landelijke richtlijnen. De provincie heeft nog niet gereageerd op het onderzoek. De Zeeuwse economie is in het tweede kwartaal van dit jaar met 8 tot 10% gekrompen in vergelijking met het eerste kwartaal. Daarmee doet Zeeland het iets beter dan Limburg en Noord-Holland, die hun economieën met 10 tot 14% zagen krimpen. De grootste klap liep de regio rond Schiphol op met een krimp van 28%. Louis Beke uit Scharendijken strijdt tegen het volbouwen van de Zeeuwse natuur. En daar gaat hij mee door tot hij erbij neervalt. Na de Zeeuwse Lagune en Brouwerseiland richten Beke en zijn medestanders van Vereniging Beschermde Delta nu hun pijlen op het waterpark Veersemeer bij Arnhemuiden, waar bijna 900 nieuwe huisjes zijn gepland. Louis Beke is 74 jaar. Hij is fel tegen de uitbreiding van waterpark Veersemeer. Hier komen grote recreatieboerderijen, plus er komt 1 hectare aan attractiegebouw bij. Plus een groot zwembad met een glijbaan van 35 meter hoog. Zie je dat hier in het landschap, die hoogte, zie je dat hier? Dat zien we niet hier. Dat zien we in heel Zeeland niet. Dat moeten we ook niet hebben. Het hele Zeeuwse landschap, historisch gezien, is dan helemaal, dat is een, je weet wel. Eerder vocht Beke met succes tegen de Zeeuwse Lagune, een huisjespark bij de Veerse Gatdam. En tegen Brouwerseiland, een project in het Grevelingenmeer. Waarom doet u dit? De natuur van Zeeland die moet behouden blijven. De mensen, de Belgen, de Duitsers, alle toeristen die komen hier voor de rust, de ruimte, de wijsheid. Voor de duisternis, voor de stilte. Als we nou hier staan, je hoort helemaal niets. Als hier nou alles bebouwd wordt, ja, en dus komen hier grote bomen te staan, dan zijn deze recreanten, waar veel surfers zijn met veel wind, die zijn de dupe, want die worden weggejaagd. Maar het gaat u echt aan het hart, hè, hoor ik. Dit gaat echt aan mijn hart. De 4 gemeenten rond het Veersemeer, de provincie en het waterschap zijn bezig met het maken van de gebiedsvisie Veersemeer, om recreatie en natuur in balans te brengen. Tot die visie er is, moet je niet bouwen, vindt Louis Beke. Stop ermee, want we zeggen al nog eens een keer, genoeg is genoeg. En wacht even op die Veersemeervisie, want er wordt een hoop over gesproken. Maar wat we terugzien, dat is nog maar de vraag. Heeft u een beetje vertrouwen in die Veersemeervisie en met die politici die daarin bezig zijn? Nou, laat ik het zo zeggen, laten we positief blijven. Maar ik heb er eigenlijk weinig vertrouwen in. Waarom niet? Nou, telkens malen komt men weer terug met de ideeën. Ja, we hebben de Veerse Lagune gehad, we hebben de Brouwerseiland gehad. Elke keer blijft men daar toch aan rommelen. Kijk maar wat er als parken hier al. We hebben daar de Zilveren Schorde liggen. Het is toch abnormaal als je hier met een schip langs vaart, dan kom je het ene park naar het andere park tegen. Maar dat is pas het begin. Waar is het einde? Dat is het probleem. En die politici die moeten eens meer gaan nadenken waar men mee bezig is. Want later, zodra ze uit de politiek zijn, hebben ze spijt, ook hun medewerkers, wat ze gedaan hebben. Dat is een groot probleem. Ja, en voor ander Zeeuws nieuws is hier aangeschoven Stefan Dane. En Stefan, we gaan beginnen met dierennieuws. Ja, en het is ook wel droevig nieuws, want Giselle Franke uit Kloetingen die zit met haar handen in het haar. Binnen nu en 10 dagen moet ze haar paardenpension ook in Kloetingen verlaten. En de paarden die er gestald staan, die moeten ook weg. Ja, en waarom moet ze dan precies weg? Beetje ingewikkeld verhaal, maar het komt hierop neer. De grond van het pension is van haar ouders. Die liggen in scheiding al een aantal jaar. Maar ja, nu zijn er wel afspraken gemaakt. En een van die afspraken is dat de grond verkocht moet worden. Nou, die grond is nu verkocht en dus moet Giselle en ook haar paarden moeten weg. Ja, nu vind ik 10 dagen om je hele hebben en houden te verhuizen best kort. Ja, en eigenlijk moest ze gisteren al weg, dus ze heeft 10 dagen uitstel gekregen. Al vindt ze dat wel aan de korte kant. Vooral als je op zoek bent naar een fijne locatie waar je kan blijven trainen, waar je je sport kan blijven beoefenen. Het zijn paarden die je niet zomaar even weg kan zetten op een wei. Gaat het om het geld of is er geen plaats in de buurt? Voornamelijk geen plaats. Er zijn geen stukken grond beschikbaar, er is geen medewerking in die zin. Goes wordt een beetje volgebouwd. Ja, en wat gaat er nu gebeuren? Ja, nu is ze naast op zoek naar een andere plek en ze hoopt dat er iemand, ja, misschien dat er iemand kijkt, haar kan helpen. Ja, oké, nou laten we het mee hopen. Heb je ook nog iets leukers? Tuurlijk heb ik iets leuks. We zijn in de prijzen gevallen, of tenminste een soort van. Martjan Kuyt uit Zwolle, die is helemaal wild van gebouwen en hij heeft een ranglijst gemaakt van de mooiste provinciehuizen in Nederland.
Hij kwam tot deze top 3 van de mooiste provinciehuizen in Nederland. Op 3 dat van Limburg, op 2 dat van Noord-Brabant en op 1 natuurlijk het provinciehuis in Middelburg. Kijk, dat is nog eens mooi nieuws. Ja, even puur voor mijn leedvermaak. Wat zijn de lelijkste van Nederland? Heb ik ook een top 3 voor, of tenminste Mart-Jan heeft daar een top 3 voor. Lelijk, maar niet lelijk genoeg voor de laatste plek, is dat van Utrecht. Daarna komt dat van Flevoland. En die hebben misschien wel inspiratie voor de bouw gehaald in Zuid-Holland. Want dat gebouw is door Mart-Jan verkozen tot het lelijkste provinciehuis. En hij zegt daarbij, het is een saai kantoorpand met een jolig golvende gevel. Ja, het is inderdaad ook wel een beetje een 13 in een dozijn pand inderdaad. Stefan Dalen, dankjewel. Het begon overwegend zonnig en het eindigde overwegend met bewolking. Bleef gelukkig wel droog, hoewel de buienkans voor vanavond en vannacht wel gaat toenemen. Morgen start het met bewolking, met hier en daar een buitje. Maar in de middag klaart het dan weer op en kan het zo'n 27 tot 30 graden worden. Maar voor het zover is, gaan we eerst nog even kijken wat onze toeristen nou eigenlijk van de bolus vinden. Do you know what these are? No. It looks like something with cinnamon. Yeah. Yeah? Sugar, cinnamon. Sugar, cinnamon. It's typical from Zeeland. Okay. Where you are right now. Yes, I never tasted it. You want to try one? Yes, thank you. It's very sweet, very sweet. I like sweet. Ja, en of ze hem ook lekker vond, dat zie je dan weer zo in Trots op Zeeland. Fijne avond voor nu en tot morgen.